Totale opkomst. Aantal kiesgerechtigden 14.884. Er zijn 8293 stemmen uitgebracht. Waarvan 10 blanco, 16 ongeldig en een opkomst van 54,89%. Dan het aantal stemmen. De VVD 429. De SGP 599. De FNP 616. De ChristenUnie 1273. Sociaal Links 1422. Gemeentebelang 1522. En CDA 2432. En dat jouwt de voorlopige volgende zetelsverdeling, en dat is inclusief de restzetels. De FNP 1 zit. SGP 1 zit. De VVD 1 zit. ChristenUnie 3 zitten. Gemeentebelangen 3 zetels. Sociaal Links 3 zetels. En CDA 5 zetels. Beste mensen, dit is de voorlopige uitslag. Vreed te morgen. Daar wordt de definitieve uitslag bekendmaken. En met name ik hoe de verdeling met de restzetels zit. Ik dank je voor je komst. De winnaars gefeliciteerd. Of ik moet zeggen, iedereen gefeliciteerd met de uitslag. Dank je wel. Nou mensen, wij hebben een definitieve, of voorlopige zetelverdeling, we hebben een definitieve uitslagzaak hebben we dat zezen van de gemeenterieverkiezingen 2018 hier in Dantemadiel. De burgemeester Klaas Agricola vertelde dat de uiteindelijke uitslag is dat de VVD opnieuw in de gemeenterie van Dantemadiel komt. Maar in zit SGP. Ian zit 499 stemmen, dat zijn meer stemmen als in 2014. FNP verliest, zij gaan naar Ian zit. En dan zorgen we de orenpartij, ik pak al mijn papier erbij, ik had alles meegekreun. Dan zorgen we dat de ChristenUnie op 3 zitten komt met 1273 stemmen. Sociaal Links dan, de nieuwe partij, 1422 stemmen, dat betekent 3 zitten. Ik 3 zitten voor die oren nieuwe partij, gemeentebelangen. Zij hebben wel meer stemmen, 1522 om precies te wezen. En de grootste partij hier in Dantemadiel, dat is toch wel het CDA. 2432 stemmen voor het CDA van Jan Jitse Visser. En dat betekent 5 zitten in de gemeenterie van Dantemadiel. Zoals het nou lijkt. Dat komt vreed. Dan komt de definitieve uitslag van de gemeenterieverkiezingen hier in Dantemadiel. Maar ja, deze uitslag die is toch echt wel al vrij serieus te nemen. Laten we het zo zeggen. We zoeken even naar de verschillen met de uitslag van een aantal jaren van 2014 doen we in de orenverkiezingen. Nou, CDA dat bloot op 5 zitten ChristenUnie, die in 2014 in die 3 zitten. En dat hebben ze nou ook. Nou, zullen we naar Dantemadiel 82, die partij die is de gerigien met LLD, Leerlesten Dantemadiel. Die 2 partijen hien allebei 2 zitten, dat maakt het fjouwer, maar in 2018, met deze verkiezingen, nou het zit de jaren binnen, gaan ze 3 zitten. Zochten wij naar de PvdA, die hier 2 zitten in 2014. En nou, in 2018 ben zij opgegaan in Sociaal Links en had die nieuwe partij 3 zitten in de gemeenterie van Dantemadiel. De andere partijen, we zoeken nog de SGP. Nou, die is gelijk die hier zit in 2014 en had ik in zit in 2018.
En dan is er dus de VVD. Die zit net in de gemeente in 2014. En hier krijgt heel luid applaus dat wie van de meesten van de VVD gejuich. Want zij komen op een waarom in de gemeente van Dantemadiel maar 1 zit en 429 stemmen voor de partij, de VVD. Zij komen dus binnen in de gemeente van Dantemadiel. Nou, we hebben een uitslag en dat betekent dat het tijd is voor reacties. Reacties van winnaars, reacties van verliezers. We zijn nieuwsgierig naar alle reacties. Ook naar jouw reactie. Laat maar weten via de sociale media, via Facebook. Als je zorgt via Facebook of via Twitter of via wat dan ook. We zijn op alle kanalen te bereiken, RTV en OF. Ik zie dat uw cameraman Heinze en Sjoerd, de verslagjouwer, dat die de zaal inrennen. En dat is dan meteen op zoek gaan naar mensen, naar reacties, naar liefstoekers die teleursteld binnen of juist heel blij. Sjoerd die pakt de microfoon mee en die zal nou op pad hier in het gemeentehuis van Dantemadiel om eens te leren wat de mensen zal vinden van die uitslag. We hadden dus een voorlopige zittenverdeling van de gemeenteraadsverkiezingen in Dantemadiel. En daar het CDA, dus de grootste partij, maar 5 zitten. Sjoerd Keizer. Nou, ik ga hier een gelukkige man naast mij volgens mij. Karschart van de VVD. Ja, zeker weten. We hielden niks en we moesten 100% halen. En die hebben we halen. Ja. We zijn er weer. Dat kennen ze Lord Jan. Gefeliciteerd. Nee, uitdaging van jou. Ja. Ja, ik kon het dus zeggen naar het zettentje, jongen, maar dan hing je een lesloker bij. Zeker weten. Wat wordt de uitdaging van de VVD? Om gewoon de belangen van ons en onze stemmers goed te laten jaren. We zijn hier net jet in de gemeente hier en dat willen we nou een keer gedaan. Dus dat wordt de uitdaging. Hartstikke bedankt voor de eerste reacties. Ja, bedankt. Dank u wel. Okay. Eerste reactie wie dat van gemeentebelangenpartij die is in de gemeente van Dantemadiel. En dus 3 zitten krijgt fusiepartij van LLD en Dantemadiel 82. Die hingen allebei 2 zitten, maar die krijgen nou het te keer binnen, krijgen ze 3 zitten. 1522 stemmen in zij kregen in Dantemadiel. Wij zoeken hier Jan Jitse Visser, we zoeken hier Kees Wielstra aan die kant van mij. Ik weet net wat ze aan het bepraten binnen, maar eigenlijk wil ik gewoon een reactie van haar na op de verkiezingsuitslag. Ik zou hier nog een heel soort orenliestloekers aankomen. Volgens mij willen wij reacties hebben van iedereen, van alle partijen. Ik zou hier ook de SGP van Tom Bakker, die komt er ook bij. En ik zou de ChristenUnie. Ik denk dat we zo meteen maar eens naar iedereen moeten zien om eens te bepraten wat de uitslag op haar had dienen. Ik meld nog dat wij een opkomstpercentage hebben in de gemeente Dantemadiel. Het opkomstpercentage dat is 55,89% van alle 14.884 mensen van Dantemadiel die gestemd hebben. Van al die 14.000 stemmers is dus 54,89% van de mensen die dachten, wij gaan naar de stembus staan en wij stemmen op een van die zoonpartijen voor de gemeenteverkiezingen 2018. Ja, het is tijd om, we halen uitslagen, het is tijd voor de reacties. De reacties van alle partijleiders. We gaan ze hier bij een waarder. We gaan zo'n partijleiders en Sjoerd die stond bij de eerste. Germ Wiersma. Volgens mij is Germ een gelukkig man. Nou ja, het hier natuurlijk altijd nog een paar stemmetjes beter kennen, maar wij mij tot nu toe staat het ook dus 3 zitten horen en daar ben we heel blij mee. Dus wat dat betreft is een goede kans op nog een keer weer in de coalitie, daarmee wat dichterbij. Dank voor de eerste reactie. Cor krijgt even hoorn. Ik sla even hoor. Ik ga even naar Jan Jitse Visser. Eerste reactie graag. Ja, uit te schroeven. Geweldig, hartstikke mooi. En vooral dank aan al die mensen die nou tussen zitten, de joggen. En op het CDA het vertrouwen doen aan al die mensen van het CDA. En we hopen de komende 4 jaar hier weer dat vertrouwen weer te kunnen maken. Ja, we zijn nu uit te schroeven dat we 5 zetels horen. Dat klinkt als gewoon normaal. Maar de uitslag, wie krijgt voor het scherm, dik 100 stemmen meer dan de vorige keer. Plus de VVD die doet mij. En wie zeggen dat ik toch wel een heel iets beetje stiekem als een concurrent. Wat door dat? We zeggen hier ter rechterzijde van mij zeggen we een fusie tussen die lokale partijen. Wat door dat? We zeggen een ChristenUnie die sterk wie. En dat je al dat geweld toch als CDA de grootste bouwen
een sprongmeidje de grootste te blijven. En die 5 zetels horen, ja, daar kan ik alleen maar ook griezelig trots wezen op het hele team van het CDA Dantemerdeel. Want we hadden onze teamdingen. Dank u wel, Jan Jets. Nou, Kees Wildstra. Kees, eerste reactie? Nou, het was de grootste partij waren. En dan ben we tegen me in. Ik ga zo straks zijn al van, wij hopen eigenlijk op 4 uur zitten. We gaan nu 3 gekregen, maar daar ben we hartstikke blij mee dat we in elk geval wel 3 hebben. 2 plus 2 is net altijd 4 uur en dat blijkt ook. We hebben er ook wat meer concurrentie bij. De VVD eerder naar bij kwam. Dus ik denk dat we gaan een hele actieve campagne achter de rug. Het Visserkrek zei van CDA, die had ik mijn heel team niet in. Bij ons winnen een team van tussen het 10 en het 13 man tieren actief moeten gaan. Dat geven we net 4 uur hier doen trouwens. Dat moet de meesten goed weten. We willen de komende 4 uur hier heel actief zijn. Hier achter ons in de gemeenteraadzaal. En daarnaast gaan we wel vooral naar boeten. Maar we gaan net 4 uur hier zo wat actief zijn dat we net meer aan het werk in de gemeenteraadzaal. En we willen heel graag goede dingen doen van inwoners van de gemeente. Dank u wel, Kees. Tom, hoe is het? Heel tevreden, heel blij. Ja. We hebben 75 stemmen hebben we gewonnen. En we hebben onze zetel mogen behouden. En ik ben ook blij met de verdere zetelverdeling. Dat het CDA en de CU en de SGP samen de christelijke meerderheid toch houden in onze gemeente. Ja, daar ben ik ook heel blij mee en dankbaar voor. Dank voor je reactie. Emke, eerste reactie graag. Nou, wij zijn zelf heel teleurgesteld. We zitten met 2 zitten in de rij en daar blijft 1 van oor. En als je zorgt dan naar de resultaten per stembureau, ben we eigenlijk in alle stembureaus ben we hard zakken. Dus het is over de hele lijn. En ja, dit valt dus heel goed hoor. We hebben bot dus best in. Maar de kiezer heeft gesproken en dat is een onverbeterlijke waarheid. En hier moeten we het mee doen. En we hopen natuurlijk dat we ooit weer omkomen kunnen. En dan met 2 herjen en dan zetten we er weer de volgende keer de wedstrijd aan. En we hopen dan op een beter resultaat. Maar ja, we zitten nu even in de dip. Dank u wel, Emke. Ronnie Kempenaar, eerste reactie graag. We zijn heel tevreden. Mooie campagne houden, leuk, actieve ploeg. Uit die 3 partijen wij. 3 zetels, nou ja, strakjes al Jendy zei, daar gingen we eigenlijk echt wel wat op rekenen. En nou, we zijn heel blij dat we van de kiezers het vertrouwen kregen en dat we die 3 zetels van de kiezer kregen. Dank u wel. Dank u wel voor de reactie. Ja, en dat winnen de reacties van alle de liestloekers van alle de partijen die het meedoen aan de verkiezings van Dantemerdeel, de gemeenteverkiezings 2018. Je ziet naar het einde zowat van de verkiezingsjoenen hier bij RTV. Want ja, we halen al de uitslagen binnen. We hadden de reacties ik jet. Zometeen dan, is laatste wordt natuurlijk de burgemeester van Dantemerdeel. Voor dit iets jou ik jou nog even een uitslag mee van een andere gemeente in Friesland. En dat is Skilge. Daar de PvdA met 4 zitten, de grootste partij. Op nummer 2 met 3 zitten de VVD, plaatselijk belang. Daar met 2 zitten, die verliezen een zit. Het CDA verliest ook een zit, komt op 1 en samen komt op 1. Dat is dus net bij ons in Dantemerdeel. Dat is op Skilge. Ik jou het jou even mee voor de goede orde en voor het beeld. Nou, we krijgt blierde mensen. We krijgt iets minder blierde mensen. We krijgt mensen die er een beetje tussenin zitten. Omdat ze ja, toch misschien op meer hoopt in. Ik jou je voor de volledigheid nog even de volledige uitslag van de gemeente Dantemerdeel mee. De VVD komt op 1 zit. Nee, in de gemeente Rie. SGP blijft op 1 zit. FNP. God, waarom? Emke Peterson, die zei het correct al. Hij wie... Ja, net zo blieft. Zij gaan van 2 naar 1. ChristenUnie, die blijven op 3 zitten in de gemeente van Dantemerdeel. En dan de 2 nieuwe partijen. Sociaal Links en Gemeentebelangen Dantemerdeel. Zij binnen allebei ondutsen uit fusies van andere partijen. Maar ze allebei 3 zitten in de gemeente Rie. En het CDA, ja, de grootste partij, zij blijven op 4 zitten. Maar ja, toch zie Jan Jitse Visser van het CDA, zo krijgt zijn soort heel erg positief. Want ja, meer stemmen we voor het CDA. Toch uiteindelijk 4 zitten. Zij blijven op 4 en binnen dus de grootste partij in de gemeente Dantemerdeel. Een opkomstpercentage van, ja, toch nog
best wel heeg misschien. Hè? Het kan altijd heger. 54,89% van de mensen in Dantemenieuw die had haar stem uitgebracht. En dat hield dus dan voor de gemeenterieverkiezingen. Wat de uitslag van het referendum in Dantemenieuw is, dat weten we nog net. Weten we de uitslag van het referendum in Kolmelaan en in Dongeradiel. Daar had een meerderheid in de sleepwet stemt, want daar gaat dat referendum over. Ik zit even te zien achter me, want daar gaan heel soort mensen voort. Want ja, hè, de uitslagen binnen, mensen die willen ook wel eens op bed. Het is ook 12 uur 's nachts. Maar de burgemeester, die maakt van mij nog net op bed, want die wil ik eigenlijk zo meteen nog even spreken. Om eens weer om te blikken. En voor u te zien en dat soort dingen. Ik zit even te zien, waar is die burgemeester dan? Waar hing het eruit? Nou, ik zie hem nog net. Dat is even afwachten. De gemeenterieverkiezingen 2018, ze zitten erop. Het wie een hele joene. Live hier bij RTV NOF op televisie en ook op onze Facebookpagina. En daar is er, de burgemeester van de gemeente Dantemenieuw. Meneer Agricola, goeioen. Ja, goeioen. Zo correct, mochten jou live op het podium de einduitslag brengen en ook de voorlopige verdeling van de zitten. Ja, wat is jouw reactie op de verkiezingsuitslag? Ja, de meesten us inwinnen 6 sprutsen en dit is de uitslag. En ja, wat dat betreft, het is altijd spannend, het is altijd afwachten. Maar ja, je hebt verliezers en je hebt winnaars. En ja, van mensen die verliezen is dat een sneuwe boel. Want die mensen hebben ik altijd verschrikkelijk hun best dienend van de gemeenschap. Maar ja, het politieke speelveld luidt er iets oors voor. Hier dat, zonder iets van een varkant wijten aan, hier dat verwachten? Dat er toch wat verschouwingen zo'n wees? Nou, er zijn altijd verschouwingen. En je hebt voor jezelf wel een inschatting, nou, zo die kant wil opgaan. En, maar het is vaak toch altijd doors. Ja. Als burgemeester sta je boven alle partijen. Hoe beleef je dan die verkiezingsstrijd? Nou, heel ontspannen. In de vorige verkiezingen toen maak ik deel uit van het gebeuren. En dan is het heel spannend. Maar nu heb ik het als heel ontspannend ervaren. En ik heb van afstand beschouwd hoe de verschillende partijen campagne gevoerd hebben. Maar hoe de verschillende partijen met elkaar omgaan binnen in dit proces. En dat krijg ik in mijn dankwoordje zei is dat hij ze op een hele respectvolle manier dient. En dat jouwt ook al aan hoe de rie van Dantemenieuw in elkaar zit. Het brood wel eens, maar zonder wrijving geen glans uit men wel eens. Maar de persoonlijke verhoudingen, die ken je, die zijn goed. En dat de persoonlijke verhoudingen goed binnen, kun je toch, ondanks dat er wel eens wat wrijving is, soms hele mooie dingen bewerkstelligen. Nou is er in Dantemenieuw, krijgt dus in alle andere gemeenten van Nederland, net alleen gestemd voor de gemeenterie, ook voor de sleepwet. Ga je daar al nijzoer, de uitslag daarvan? Nee, daar heb ik nog geen nijzoer. En wanneer denk je dat die dan komt? Want in de andere gemeenten, bijvoorbeeld Kamerland, Dongerdiel, daar houden we wel een uitslag van. Wanneer zou die ongeveer komen? Nou, en die zijn vreed, dan kom ik met de definitieve uitslag naar boeten hoe de zetelverdelingen en de restzetels hoe die verdeeld binnen. En dan zou ik maar de sleepwet naar boeten komen wat daar de uitslag van is. Dat is voor Dantemenieuw dus nog even afwachten. Ja, wat natuurlijk ook afwachten is hoe het nou verder gaat. Want ja, we gaan nou een verkiezingsuitslag. Ik ga hier in papier kan maaiskrum met al die zetelverdelingen. Maar wat nou? Nou, de grootste partij, het is de gewoonte dat die het voortouw neemt. En er zal een informateur komen. En die zal het politieke speelveld uittasten. En op een gegeven moment dan zal er een beoogde coalitie uit voortkomen. En werd een formateur maar nog niet. En dan heb je een college van BMW, zat het dan niet? Dan heb ik een college van BMW. En ik hoop met de nieuwe mensen voor het varen aan de slag te gaan. Om ons mooie Dantemenieuw een beetje mooier en beter te maken. Ja, nog even voor de mensen die zich afvregen. Op wat voor termijn komt er dan eigenlijk zo'n nieuwe coalitie? Het ene maar correct hoe snel de informateur die werkt kan, wat eruit kan. En hoe snel de formateur aan de slag kan. En houden we het dan door dagen, houden we het dan door weken, houden we het dan door maanden? Nou, vaak moet het binnen de maanden wel klaar zijn. Dus ik hoop rond 1 maart dat we hier een nieuw college hebben. Maar
Ik ken garantiebewijs net bij jou, Jan. Nee, het kan nog spannend worden natuurlijk wat er in de coalitie onderhandelingen bad. Ja, ze moeten het eerst eens worden over de punten. Er zijn 90 punten, daar is wel over instemming over, maar er zullen ook wat moeilijkere punten wijzen. Ja, de burger die had sprutsen wil dan altijd zijn. 54,89% van de burgers had eens sprutsen. Is dat een soort? Is dat een min? Wat is dat? Ik vind dat te min. Het gaat de burgers al hier aan, bij deze meesten aan de gang binnen, bij alle fracties waar hun partijstandpunten kenbaar maken. Hè. Het gaat direct aan de leef en de beleefwereld van meesten. Gaat het aan en meesten zijn heel erg kritisch en dat is goed. Maar in ieder geval van, dan moet je ook stemmen. Want het is wat makkelijk om kritisch te wijzen, je ding aan te schoppen, terwijl je net stemt hebt. En heb je ook het gevoel dat dat een soort bad, dat mensen toch schoppen, maar net stemmen? Die ben er, zeer zeker. Ja. En dus, Matt, moest die uitslag van het aantal mensen dat zo stemmen eigenlijk omheen, dat percentage? Ja, dat zou omheen moeten. Ja. Omdat het om de mensen zelf gaat. Maar hoe doen we dat? Hoe doe je dat? Ja, in die zin van, je sjoggen, en dat is een landelijke tendens, dat de mensen de geloofwaardigheid in de politiek wat verlend binnen. En dat heb ik vooral te maken, men belooft een soort. En van die beloftes bloot vaak weinig oer. En daarom moet je ook altijd de politiek heel voorzichtig wijzen wat je zegt. Als je zegt bij Solus van dat punt en van die probleem zo wij ons inzetten om tot een goede oplossing te komen. Dan is het eerst als je zegt ik zal dit en ik zal dat en het komt dan clear. Dan zegt de meesten, want ik doe daar een soort jaren. Ja, en die zeggen dat en dat verteld. Maar er is niks van op een hispel komen. En dit is even een liefst voorbeeld. Wat ik wel vaker zei is. Er is een politieke partij die heeft dus €1000 beloofd. Ik weet dat je Joom ontvangen hè? Nee. Ik net. Dus daarom, als je wat zegt, dan moet je direct verstaan. En dat bad in Dantmediel? Dat moet overal. Dat moet in de landelijke politiek, de provinciale politiek, maar dat moet ook in de gemeentelijke politiek. En zo ben waarom bij de gemeenteverkiezingen. De uitslag van 2018 die is bekend. Ja, ik vind het, mag ik ook bedanken voor de uitslag, voor dat we in een gemeente leven waar we een uitslag gaan. Ik jou je toch nog aan. Ja, nou graag dient. En vooral de meesten die het daar dient, die hebben een groot compliment verdienen. Die haan, die gaat gewoon naar alle mensen van Dantmediel die stemt haar op de gemeenteverkiezingen. Heel erg bedankt. Burgemeester Klaas Agricola. Ja, en daarmee binnen wij aan het eindkomen van deze verkiezingsuitsturing. Ik jou nog één keer de uitslag van Dantmediel. En hey, die is morgen overal nog te lezen op onze website rtv9.nl, op onze kabelkranten, op onze sociale media. Je kan het echt nog wel waarom lezen, maar ik vertel hem nou nog even. Ik ga hem je toch. De VVD die komt nij in de gemeenterieën, maar 1 zit. De SGP die bloot op 1 zit in de gemeenterieën. Het FNP van Emke Peterson verliest. Zij komt van 2 naar 1 zit. En de ChristenUnie die bloot gelijk op 3 zitten. De 2 nieuwe partijen, Sociaal Links en Gemeentebelang Dantmediel. Ja, er zit wel een verschil in qua stemmen. Sociaal Links 1422 stemmen. Gemeentebelangen 1522 stemmen. Doch allebei 3 zitten in die nieuwe gemeenterie. En de grootste partij, dat bloot het CDA van Jan-Jitse Visser. Zij halen 4 zitten en ja, daarmee komen ze eigenlijk op hetzelfde aantal zitten als in 2015, of in 2014. Maar Jan-Jitse Visser die zei, ja, dat viel toch als een oerwinning, omdat we meer stemmen halen. Toch om vreed. Dan zal burgemeester Klaas Agricola de einduitslag bekendmaken. Misschien ben er nog rest zitten en zo. Misschien is er nog een lietse verschoning. Dat is nog even afwachten. Het is ook nog afwachten wat de gemeente Dantmediel had gestemd voor het referendum. Het referendum over de sleepwet. Kolmelaan en Dongradiel mochten ex stemmen daarvoor. En zij stemden in een meerderheid chin. Het opkomstpercentage wie daar wel heel erg leeg. In Dantmediel voor de gemeenteverkiezingen een opkomstpercentage van 55,89%.
Dat is misschien een soort, maar het is net genoeg, zei burgemeester Klaas Agricola hier krijgt. Ik begin te stotteren, het is let volgens mij. Het is tijd om op bed te gaan. Ik adviseer het jou, want hey, morgen is het gewoon weer tonsje. Ik adviseer het de vrijwilligers van RTV NOF, die hele groep die de hele jongen achter de camera had staan, die de regie had dien, die gasten had regelen hier efter mij, die het verslag had dien, die kabels had rollen, die de techniek had verzorgen. Er komt een heel soort bij zin om de hele jongen, om jou als jogger, alles mee te gaan over die gemeenterieverkiezings. Maar we toch dat heel graag voor jou als jogger en harker van Dantumediel, maar ook van die andere gemeenten Kolmeloon en Dongera, die de andere gemeenten die het op 21 november naar de stembus gaan. Dat wordt nog een jellier, maar hey, dan ben we er zeker weer met een nieuwe uitslagen, jongen. Voor nou wens ik jou, en nou ook echt wel Oranje, een heel erg mooie nacht. En ja, ik hoop voor de partij wat je op stemt ha, ik een heel erg mooie verkiezingsuitslag. Dit wie hem, het goed hier, nou, ik denk dat we hier ook wel al rond hier in Dantumediel, een gemeentehuis in Damboord. De mensen die willen hier vast ook wel eens op bed. En als ze wonnen, een lieds feestje vieren, dat mij ook wel. Dit wie hem, de uitvoering van RTV NOF over de gemeenterieverkiezings 2018 in Damboord. Heel graag ont een oren keer. Dankjewel.